ik was wel onthogen, maar ik was echt kapot op het einde. Het was een lastige koers, heel snel, en het was moeilijk om eten te vinden en te drinken. Elke kasseistrook waar ik mijn bidons kwijt. En op het einde voelde ik dat wel, dat ik iets te weinig gegeten had en iets te weinig energie opgedaan had tijdens de koers. En dan kreeg ik op het laatste wel mijn klopje om echt nog te blijven doorrijden. Je rijdt wel een berensterke Parijs-Roubaix, je beste ooit? Ja, zeker mijn beste. Ik denk dat ik de goede moment koos om Yves Lampaert mee te springen. En we pakten direct een aantal seconden. En dan ben ik echt beginnen geloven in de overwinning. Die zat er zeker in. Maar op het einde kreeg ik echt mijn klopje en kost ik echt niet blijven rijden dat ik zou moeten kunnen rijden. Toen je hier aanging, ik hoorde in heel deze velodroom iedereen: oh ja, ja, Greg Van Avermaat. En het lukt weer net niet. Toch een beetje frustrerend? Ja, vandaag ben ik niet zo gefrustreerd. Vorige week wel, denk ik. Vorige week had ik echt de benen om te winnen. En vandaag tegen Deenkoop was het sowieso moeilijk om hem te kloppen in de sprint. Ik kon het altijd proberen, maar als hij aanzette, pakte hij direct een aantal meters. En je bent altijd teleurgesteld als je de koers niet wint, denk ik. Maar ik denk dat ik morgen wel tevreden ga zijn over mijn prestatie. Want weer een podiumplaats in een nieuwe klassieker. Ja, het is niet vanzelfsprekend. Hè. Het is voor mij ook elke dag ervoor gaan. En vandaag in Roubaix is misschien een koers die mij iets minder ligt. Maar dan weten dat we nog meer moeten afzien dan in andere koersen. Dus ik ben wel tevreden. En het is mijn eerste podium hier, dus ik mag zeker niet klagen.